Goedemorgen iedereen, het is vandaag weer een zonnige woensdag. Heerlijk, want we hebben de afgelopen paar dagen regen gehad. Ik ben een beetje aan het haasten vanochtend, ik heb iets te lang in mijn bed gelegen. Oh, wacht, ik heb nog wel een goede 20 minuten voordat ik van huis moet. Wat ik vandaag ga doen is namelijk weer heel erg leuk. Ik ga naar Amsterdam samen met Serena en Tara. Serena zie ik zo meteen al op Houten. En Tara die joint ons in Utrecht en dan gaan we met z'n drietjes naar Amsterdam. En daar gaan wij vandaag lunchen, dineren. We hebben een fotoshoot, weer met Serena toevallig. En dan gaan we ook overnachten in het W Amsterdam Hotel. Echt heel veel zin in, want we schijnen echt een super mooie suite te hebben. Dus ik ben heel erg benieuwd. Tara en ik zijn een tijdje geleden ook bij W Amsterdam Hotel geweest om eventjes alvast te kijken. En het zag er echt super nice uit. Dus ik ben heel erg enthousiast om daar te mogen overnachten. Daarom heb ik hier dus een koffertje gemaakt. Hier zitten schoenen in. Hier zitten wat setjes in. Want we gaan weer zonnige outfits op de foto zetten. Dus ik heb weer allemaal leuke dingetjes bij elkaar gezocht. Bij de schoenen ook. En ja. Leek me in ieder geval een perfecte dag om jullie weer vandaag mee te nemen op stap. Want het belooft een hele leuke dag te worden. Nou, ik wil heel graag mijn steltang meenemen. Maar die heb ik net gebruikt. Dus die is nog heet. Dus ik ga er eventjes een overwand voor zoeken, want dan kan ik hem daar inwikkelen. En dan kan hij mee de koffer in namelijk. En ik zie lieve Rama liggen. Rama! Zo, ben je wakker? Oh, wat een mooie lieverd ben jij, hè? Oh, je lekker fluffy. Tadaa! Dit is hem geworden. Ik heb hem gewoon even in zo'n ding gewikkeld. Snoer eromheen en hij kan de koffer in. Inmiddels in de trein. Tara zit daar verderop. Serena staat hiernaast, want het is echt super druk. Dus we moeten helaas op de grond zitten. Hallo! En het is echt super warm. Ik heb gewoon inmiddels mijn jas al uitgedaan, want het is echt heerlijk weer. Super blij mee. In Amsterdam is dat wel ietsje kouder, maar hier in Utrecht. Dus ik heb hem lekker uitgedaan. En we gaan zo meteen eerst even inchecken in het hotel en dan gaan we daarna lekker lunchen. En dat is mooi, want ik heb echt gewoon nog helemaal niet ontbeten zelfs. Dus ik heb wel heel erg honger. Nou, we zijn in Amsterdam aangekomen. We zitten momenteel in de tram. Om te gaan lopen, we hoeven ook niet heel ver weg. We gaan namelijk naar de Dam, want daar is het hotel. En het is echt heerlijk hier. Ik voel me weer helemaal alsof we echt in de zomer zitten. En dat is natuurlijk wel een hele goede afwisseling na die regenachtige dagen. Dus helemaal lekker. Hebben we er zin om? Ja. Honger? Ja, vooral heel veel honger. Heel trek. Jij hebt ook nog niet ontbeten, Streng? Ik wel. Okay. Ja. Oh, heel mooi licht dit trouwens. Kijk eens wie we tegenkomen. Oh. Echt een schatje. Ze is 3 maanden. Oh. En ze is een Pomeranian met een mix. Yeah. Echt super fluffy. Oh. Thank you so much. We gaan naar de kamer. En ik ben heel erg benieuwd hoe hij eruit ziet. Want hij schijnt heel erg luxe te zijn. Kamersleutel maar voor me. Scannen. Okay. Gewoon langsgekomen. En voilà. Oh, muziekje staat al aan. Wow, wat gaaf. Het is echt super groot. Het is gewoon een hele huiskamer. Oh, dat is echt heel tof. Oh, lekker man. Oh, die badkamer. Check dat bad. Wauw. En hier dan? Is dat nog een wc? Hé, hey, kijk dan. Dit is gewoon van Blitz. Dit is een douche volgens mij. Huh? Oh, dat is een douche. Super mooi. Kijk, dit is een douche. Jeetje, wat groot. En wat is dit dan? Oh, dit bad. Oh, deze wil ik ook. Hier kun je alles bedienen en zo aan lampjes uitzetten. Zo high-tech. Holgordijntjes omhoog. Hey, Martijn, do not disturb. Dit is een supergoed merk. Oh, Bliss. Ja, echt super vet. Luxe man. Heel cool. Nou, we zijn de kamer weer uit en we zijn naar het Mr. Porter restaurant. Dat zit ook in het B Amsterdam Hotel, W Amsterdam Hotel. En dan zijn we nu lekker aan het lunchen. We hebben nu net een lekkere focaccia gekregen als voorgerechtje. En verder is het hier gewoon shared dining. Dus we hebben allemaal gerechtjes besteld en die worden zo meteen gewoon, wanneer ze klaar zijn, op tafel gezet. Dus het is helemaal heerlijk. Hoe is het brood? Lekker. Het is een lekker stuk brood en dan hebben we hier een soort van sausje. En het ziet er echt prachtig uit. We hebben hier dus uitzicht op de stad. Ja, de tafel is van marmer ook, dus ook echt super mooi. En we gaan nu even lekker lunchen. We zitten hier met Brit. Hallo, gezellig. En we gaan nu lekker, lekker happen, hè? Cheers. Nou,
we zijn weer terug in de hotelkamer. Want we gaan ons even omkleden. Omdat we straks gaan fotoshooten. En ik heb even oranje aangetrokken. Dit moet eigenlijk nog over mijn arm heen. Serena staat hier achter in het blauw. En Larissa is ergens anders in de kamer. Ze gaat omkleden. Dus we gaan even snel ons haar fixen. En dan gaan we op de foto. Ik heb me inmiddels weer omgekleed naar een andere outfit. Dit is een shortje van H&M. Dit is een top van Forever 21, geloof ik. En ik heb mijn haren gekruld. En we staan nu op het dak. Hier is sinds kort een zwembad geopend, zoals je achter me ziet. Super chill. En in het water ligt een meloen en een donut en flamingo's. Dus ik denk dat het hele toffe foto's gaan worden. Daar zie je bijvoorbeeld de flamingo's. En aan die kant, oh, daar zit iemand voor. Er zit een donut en een watermeloen. Ik heb even omgekleed voor look nummer 2. En dit is een jumpsuitje van Lofus. Hij is knal oranje. Ik ben gek op oranje. En heb ik al het kettingje om van Primark. En sleehakken van Sarenza, eigen merk. Ik vind het zelf wel heel erg leuk staan. En ik ga maar weer snel naar boven, zodat we verder kunnen shooten. Oh, en nog iets anders. Er wordt straks ook nog een foto gemaakt in het zwembad, in bikini, met een flamingo opblaas ding. En één iemand kon erin, dus ik ben uitgekozen om dat te doen. En ik vind het echt super leuk. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe ik dat ga doen. Ik heb nog nooit geposeerd per se in het water. Maar van die flamingo foto's in het zwembad, dat, voor mij is dat echt goals. Dit is mijn eerste outfit. Ik draag een blauwe bandana. Die heb ik volgens mij een keer met Cinemates een keer gehad. Shirtje is van BDG, van Urban Outfitters, dat ik laatst in de shop nog laat zien. Zonnebril is van Key, via Lofies. Ik heb een heel leuk shortje aan, met ananasjes erop. Deze is ook van Lofies. En aan mijn voeten draag ik deze superleuke flatjes met lace-up detail. En die zijn van natuurlijk Sarenza. En Serena wordt nu momenteel op de foto gezet. We hebben onze groepsfoto deel 1 al gehad. En zometeen ga ik op deze gestreepte stoel liggen. En dan is het goed helemaal met het mooie Amsterdamse achtergrond een foto krijgen. En het is echt heerlijk gewoon dat we zulk lekker weer hebben. Oh ja, trouwens, als je denkt van hé, wat leuk, zo'n haarband op je hoofd. Toevallig heb ik gisteren op onze blog, kinderscupcakes.nl, een douche zelf online gezet. Met ook zo'n soort van stijl, maar dan met ijzerdraad erin. En die je dan helemaal zelf kan maken en helemaal kan customizen naan eigen smaak. Dus check echt eventjes die douche zelf. Hij is heel erg leuk geworden en heel erg makkelijk op ons blog. Nou, Tara's volgende foto wordt deels in het zwembad en ze heeft deze leuke props. Het ziet echt super grappig uit. Ze houden haar nu vast. We zijn hier op ja, het dak van W en we zijn vandaag aan het shooten voor Sarenza met de meiden. Ja, superleuk. We zijn Kiki en Karen van K & Cake. Dit is Kiki, ik ben Karen. En we zijn samen voor het fotografie-duo. Nou, de foto's zijn volgens mij echt super vet geworden en we zijn nu helemaal klaar. Yes, it's a wrap. Nou, de foto's gaan jullie allemaal op onze Instagram-account verschijnen. Het zijn allemaal wel verschillend, dus ik zou ze zeker allemaal gaan checken en ons volgen natuurlijk op Instagram. Zo, het is weer ietsje later. We zijn weer omgekleed in ons eigen knoffie. En Serena zit even op de camera een video volgens mij te editen. En wij gaan heel eventjes de stad in voordat de winkels zo meteen dicht gaan. En, we hebben een snackie meegenomen. Ja. Popcorn, chippies. Lekker. En super lekker warm. Oh, sorry. Ik kan 2 keer je zin te onderbreken. Maakt niet uit. En ja, de stad is hier gewoon echt om de hoek. Dus dat is gewoon ideaal. We lopen gewoon het hotel uit en we staan nu alweer bijna op de Dam. Dus gaan we eventjes de Kalverstraat in. En H&M Home eventjes checken. Want die heb je alleen in Amsterdam. Voor zover ik weet. In ieder geval niet in Utrecht. Dus ik ben benieuwd wat we gaan vinden. We zijn heel veel aan het shoppen en we staan nu in de Forever 21. Ik zie hier een playsuitje met een Peter voorkant en cactusjes erop. Hij is echt zo. Dat is alleen maar in maat L. Dat vind ik wel jammer, maar ik vind hem echt heel tof. Ik denk dat je dit nog wel kan proberen hoor, maat L trouwens. We staan nu in Topshop en ik heb een paar broekjes om te passen. Ik praat een beetje zachtjes. 2 blauwe in 2 verschillende maten en ik heb ook een zwarte met scheuren. En een hele gave riem. Hij is te klein, de jas. Oh ja, ook al. Ik heb heel graag een regenjas die hierop lijkt, maar dit is volgens mij echt geen regenjas. En hij is super klein, dus je ziet echt dat ik er bijna uitscheur. Dat is
Het ruikt wel echt lekker. En wat heb je aan? Mom jeans short en. Maar hij zit heel strak. Het is een maat 38. Maar ja. Laten we zeggen dat er een rollershow overheen komt. Bij mij ook. Ik heb hem ook aan. Ik vind hem echt super mooi. Maar hij zit zo ontzettend strak hier. Ik heb gewoon bijna een camel toe, denk ik. Dus ik denk dat we even een maatje groter moeten gaan pakken. 40 ja. en 42 voor de zekerheid. Want ik vond hem wel echt heel gaaf. Al had dit niet van mij gehoeven, maar het is misschien comfortabel. Oh ja. Ik heb ook echt helemaal geen cons meer in. Maar ik vind dit wel heel mooi. En zo staat hij met het riempje. Ik heb hem nu eventjes gewoon eroverheen gedaan. Ik vind het wel heel leuk. Een beetje western. Heb je hem ook aan, Tara? Oh, je hebt die andere om. Tara heeft het andere riempje. Ja, ze hebben dat ding natuurlijk weer ontzettend handig geplaatst. Ja, altijd op de verkeerde plek. Maar, do we like it? Ja, ik zit te twijfelen of ik deze misschien nog wel mooier vind. Maar ik vind ze allebei... Oh nee, als ik nu bij jou zo kijk, vind ik die wel vetter staan. Ja. We zitten weer in het restaurant, Mr. Porter. Want het is tijd voor het avondeten. En ja, het is weer eigenlijk dezelfde kaart als de lunchkaart. Dus nu krijg je eigenlijk een beetje de kans om de hele kaart te proberen. En ik heb er al heel veel zin in. We hebben steak besteld onder andere. En ook ceviche en een salade. Lekker. En we zitten dus hier... is smakelijk. We zitten dus hier aan het raam. En daarbuiten is het dakterras. Zoals je ziet is het zonnetje lekker aan het schijnen. Het schijnen is ook lekker aan het schijnen. En straks gaan we ook nog even een cocktailtje drinken buiten, denk ik. Dat is wel heel erg gezellig. Lekkere bloemkool, geroosterd. Ja. Mijn stuk vlees is ook binnengekomen. Tara's vlees. We hebben hier lekkere frieten. En we hebben broccoli, want we eten ook wel groenten. En we hebben hier lekkere sausjes. En de tafel staat echt helemaal vol, zoals je kan zien. Yum. We konden het natuurlijk niet laten, maar ook desserts te gaan kiezen. Dus we hebben hier drie heerlijke en prachtige desserts. Dit is een soort van chocolate explosie met allemaal soorten chocola. We hebben hier de... Ik ben de naam even kwijt. Mille feuille. En die ziet er echt super goed uit. Ja. Met lekkere vanillecreme. En we hebben hier de chocolate box. Die letterlijk een chocolate box is. Met bovenop echt goud. En er zit ook praline in. En hazelnootijs. Even tillen. Oh, daar zit het hazelnootijs. Yum. Eet smakelijk. Nou, en we sluiten dit eten af. Met lekkere cocktails. Hij staat hier. Dit is... Hij valt bijna van tafel af. Het is een cocktail met rozen, vanille dus inderdaad. En het ziet er echt prachtig uit. Oh ja, en pomegranate. Zuur? Klein beetje zuur, maar wel echt heel erg lekker. Wat was dat? Holy shit, wat? Een stukje roos, sorry. Is dat een stukje roos of geen beeld? Maar hij is echt kokken. Het is heel erg, maar ik moet altijd gewoon lachen. Als jullie gaan kokken, dan moet ik lachen. Echt eerlijk. Maar hij is lekker, hè? Hij is heel lekker. Hij ziet er super mooi uit. Streng? En niet dat? Oh, die voor jou is al half leeg. Dus dat is een duimpje omhoog. Duimpje omhoog. Serena heeft ontdekt dat de oesters op de kaart stonden. En toen dacht ze, weet je wat? Die kunnen er ook nog wel bij. Ik dacht dat ik geen honger meer had. En toen zag ik die oesters en toen dacht ik, oh, die kunnen er... Ja, haha, echt grappig precies wat jij. Ja, nee, is goed hoor. Lekker, enjoy. En voor degene die het dus nog steeds niet weten, Serena is echt een oesterfanaat sinds... Wanneer? Sinds Zuid-Afrika. Sinds Zuid-Afrika. December. Dus Serena zei ook laatst tegen mij van, kom, laten we gewoon 18 oesters per persoon gaan bestellen als avondeten. Maar... Ik hoef er geen 18 als avondeten. Lekker. Dat hoeft al helemaal niet. Ik gooi het gewoon over de reling heen. Nee, gewoon. Oh, nee. Okay, maar ik vind het niet lekker. Lekker, nice and cozy. Oké, jongens. Nou, volgens mij is deze vlog alweer lang genoeg geworden. Het was echt een super gezellige dag. En... Ik ben ondertussen een badje aan het vollopen. Dus daar ga ik straks even lekker in. Ah, we hebben een lekker haardvuurtje aan. Serena is ook bezig met het editen van een video op haar kanaal. Dus ik dacht het is wel een mooie tijd om gewoon deze vlog te gaan afsluiten. En we hopen dat jullie het heel erg leuk vonden om weer naar deze vlog vrijdag te kijken. Vergeet niet onze vorige video's te bekijken en ook niet om je te abonneren op ons YouTube kanaal. Dan zien we je hopelijk weer terug in de volgende video. Doei! Doei!